Je sliepen, drink een kop koffie en ja, je rieden. En al die tijd wordt er meten. Nou ja, je bent natuurlijk eigenlijk de hele dag topsporter. Dat zijn de jongens fulltime. Dus ja, je wil eigenlijk alles wel monitoren. Dat kan gaan voor de dagelijkse activiteit, de voeding, nou ja, dus het slapen, de slaapkwaliteit, hoe lang ze slapen, dus inderdaad de rust. Dus dat is nu eigenlijk net zo belangrijk als de training zelf. Dat er een wetenschapper samen bij een team zit, is nij. Nou, wat er nu heel veel gebeurt, is dat er heel veel data verzameld wordt, maar dat is toch allemaal losse data. Dus je hebt bijvoorbeeld fietsdata, schaatsdata, nou, dan heb je hartslagen, vermogens, lactaten, allemaal dingen die wij verzamelen. Alleen dat wordt allemaal apart opgeslagen. Wat wij willen doen is alles samenbrengen op een manier waarop je heel snel kan schakelen in je training. Dat je eigenlijk direct feedback hebt. Het moet de topsporter dichter bij een medaille brengen. Maar daar jouwen ze wel wat voor op. Het blijft binnen het ploeg natuurlijk en het zal natuurlijk altijd gebaseerd zijn om prestatiebevorderend te zijn, om zo goed mogelijk te kunnen presteren. En dat is het doel van dit project en dat is mijn eigen doel ook, dus ik wil zo snel mogelijk kunnen schaatsen natuurlijk. Maar misschien moet je de vraag wel stellen wat je alles wil weten willen. Ik denk dat het heel veel weten heel goed is. Het is vooral hoe je het uiteindelijk interpreteert. Ook daar gaan computers bij helpen. Omdat je als mens gewoon niet de verbanden kunt zien tussen zeg maar 10 of 15 verschillende datastromen. En uiteindelijk moet natuurlijk ook het vingerspitsengevoel zal daarbij betrokken zijn. Dags binnen er wel grenzen. Ja, kijk, er is altijd een privéleven bestaan. En dat draagt ook bij aan het succes van een atleet of het welzijn van een atleet. Uiteindelijk bepaalt de atleet zelf hoe ver hij wil gaan. Alleen een atleet gaat heel ver in het willen winnen.